Welkom bij deze tweede paasmis, deze tweede paasviering, die we er ook plechtig mogen vieren. Samen vinden dat u ook weer meekijkt en mee wilt vieren met ons. We beginnen met een lied en we beginnen met Christus die verrezen is. In de naam van de Vader, en de Zoon, en de Heilige Geest. Amen. De Heer zij met u. En met u. We hebben samen gezongen, we zijn begonnen met het lied. Christus die verrezen is, doet ons samenkomen. Maar dit Pasen is anders dan andere jaren. We zouden graag samenkomen met u in fysieke zin. Maar fijn dat u toch met ons verbonden bent op deze manier, dat we toch in die zin samen kunnen komen en samen kunnen vieren. Het opstaan dat Pasen is, krijgt een andere betekenis misschien dit jaar. Opstaan, want hoe graag zouden wij willen opstaan uit deze crisis. Het virus, als we dat zo mag zeggen, heeft de mensheid de wereld op de knieën gedwongen. Paus Franciscus die oproept, alleen door landen samen te kunnen werken, kunnen we dit samen het hoofd bieden. Dat we uiteindelijk weer kunnen en willen opstaan en een leven leiden zoals we dat graag zouden willen. Pasen mag voor ons een diepere betekenis krijgen. En misschien dat we toch ook durven te kijken en durven te zien naar misschien juist de kansen. Ondanks de grote ellende die we zo meemaken, misschien toch kansen te durven zien. En wellicht dat we juist door de afstand die we nu ervaren tussen elkaar, nabijheid juist nog meer mogen waarderen. Opstaan. We mogen met vreugde het feest vieren, want de liefde gaat over alle grenzen heen. De grootste muur, als het ware, dat wij kunnen tegenkomen in ons menselijk bestaan, dat is de dood zelf.
En zelfs de liefde gaat over de grens van de dood heen. De liefde wint altijd, is sterker. Wij mogen bijzonder die liefde vieren. Christus zelf, die met zijn liefde ons tegemoet komt. Dat gaan we vandaag horen in het evangelie. Wij mogen samen deze heilige mis vieren. Jezus komt ons tegemoet. Hij is ons nabij. Ondanks afstand die we ervaren, wil Jezus juist in deze momenten ons heel nabij zijn met zijn liefde. Hij is verrezen voor ons. Laten wij aan het begin van deze heilige mis allereerst onze schuld belijden en om vergeving vragen om deze Eucharistie goed te kunnen vieren. Ik belijd voor de Almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria, altijd maagd, alle engelen en heiligen en uw broeders en zusters, voor mij te bidden tot de Heer onze God. Moge de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwige leven. De vastgezangen zijn van de Marcusmis. Heer, ontferm u. Heer, ontferm u. Christus, ontferm u. Christus, ontferm u. Heer, ontferm u. Heer, ontferm u. Heer, aan God in den hoge, en vrede op aarde aan de mensen die hij lief heeft. Wij loven u, wij prijzen en aanbidden u. Wij verheerlijken u en zeggen u dank voor uw grote heerlijkheid. Heer God, hemelse koning, God almachtige Vader. Heer, enige geboren Zoon, Jezus Christus. Heer God, Lam God, Zoon van de Vader. Gij die wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Gij die wegneemt de zonden der wereld, aanvaard ons gebed. Gij die zit aan de rechterhand van de Vader, ontferm u over ons. Want gij alleen zijt de Heilige, gij alleen de Allerhoogste Jezus Christus, met de Heilige Geest in de heerlijkheid van God de Vader. Amen. Laat ons bidden. God, gij schenkt steeds nieuwe kinderen aan uw kerk. Geef dat uw dienaren in hun levenswijze trouw blijven aan het sacrament dat ze in geloof hebben ontvangen. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Amen.
uit de Handelingen van de Apostelen. Op Pinksteren trad Petrus naar voren met de 11 en verhief zijn stem om het woord tot hen te richten. Gij allen, mannen van Israël, luister naar deze woorden. Jezus de Nazareër was een man wiens zending tot u van Gods wegen bekrachtigd is. Je kent immers zelf de machtige daden, wonderen en tekenen die God door hem onder u heeft verricht. Hem die volgens Gods vastgestelde raadsbesluit en voor kennis is uitgeleverd, hebt gij door de hand van de goddeloze aan het kruis genageld en gedood. Maar God heeft hem ten leven gewekt, na de strikken van de dood te hebben ontbonden. Want het was onmogelijk dat hij daardoor werd vastgehouden. Doe het op hem toch, zegt David. De Heer had ik voor ogen altijd door. Hij is aan mijn rechterhand, opdat ik niet zou wankelen. Daarom is er blijdschap in mijn hart en jubelt mijn mond van vreugde. Ja, ook mijn lichaam zal rust vinden in hoop, omdat gij mijn ziel niet over zult laten aan het dodenrijk en uw heilige geen bederf zult laten zien. Wegen ten leven hebt gij mij doen kennen. Gij zult mij met vreugde vervullen voor uw aanschijn. Mannen, broeders, ik mag wel vrijuit tot u zeggen van de aartsvader David, dat hij gestorven en begraven is. We hebben immers zijn graf bij ons tot op deze dag. Welnu, omdat hij een profeet was en wist dat God hem een eed gezworen had, dat hij een van zijn nakomelingen op zijn troon zou doen zetelen, zei hij met de blik in de toekomst over de verrijzenis van Christus, dat hij niet is overgelaten aan het dodenrijk en dat zijn lichaam het bederf niet heeft gezien. Deze Jezus heeft God doen verrijzen en daarvan zijn wij alle getuigen. Zo spreekt de Heer. We zingen het lied bij het Paasevangelie, het Alleluia, couplet 1, 3 en 4. Vertelt het voort en wees niet laf. Halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja. En zie, opeens klinkt Jezus groet. De vrouwen vallen hem te voet. Kom Jezus ons ook tegemoet. Halleluja. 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 Kom Jezus in ons midden staan. Wijs ons uw wondertekens aan. En laat ons in uw vrede gaan. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja.
De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Mattheüs. In die tijd gingen de vrouwen terstond weg van het graf, met vrees en grote vreugde. En zij haasten zich het nieuws aan zijn leerlingen over te brengen. En zie, Jezus kwam hen tegemoet en zei: Wees gegroet. Ze traden op hem toe, omklemden zijn voeten en aanbaden hem. Toen sprak Jezus tot hen: Wees niet bevreesd. Gaat aan mijn broeders de boodschap brengen dat zij naar Galilea moeten gaan. En daar zullen ze mij zien. Terwijl de vrouwen nog onderweg waren, gingen enkelen van de bewakers naar de stad en berichtten aan de hoge priesters alles wat er was voorgevallen. Deze hielden een bijeenkomst met de oudsten en na overleg gaven ze aan de soldaten een flinke som geld met de opdracht: Zegt maar, zijn leerlingen zijn hem in de nacht komen stelen terwijl wij sliepen. En mocht het soms de landvoogd ter oren komen, dan zullen wij hem wel kalmeren en ervoor zorgen dat gij geen last krijgt. Zij namen het geld aan en deden zoals hun voorgezegd was. Dit verhaal is onder de Joden verder verteld tot op de dag van vandaag. Zo spreekt de Heer. In de afgelopen tijd was er de zogenoemde berenjacht. Mensen zetten in het hele land massaal beertjes voor het raam en kinderen, gezinnen konden op berenjacht gaan. En deze op een lijstje afvinken die ze allemaal hadden gevonden. In Welte, een wijk hier in Heerlen, kwam iemand met een geweldig idee om een paashazenjacht te organiseren. Ik heb die oproep op Facebook van harte gesteund. En mooi dat er verschillende mensen meededen door voor het raam een paashaas of paaseieren te zetten. En verschillende gezinnen die hebben al een ronde gemaakt. Dus bij deze alvast een hint, mocht je nog op paashazenjacht gaan, bij mij staat de paashaas ook voor het raam. Natuurlijk, naar buiten gaan, blijf daarin verstandig, want de boodschap is toch ook vooral: blijf thuis. Op internet zag ik zelfs een Stay Home Challenge voorbij komen. Mensen die via een videoboodschap een oproep doen, soms ook wel heel indringend, om toch vooral thuis te blijven en niet de plaats op te zoeken waar veel mensen samen zouden kunnen komen. Er wordt trouwens ontzettend veel gedeeld. Van mooie berichten, ontroerende berichten, tot grappige plaatjes. En zo zag ik er gisteren één voorbij komen, een grappig plaatje, dat Jezus vanuit de donkere rotsgraf de grote steen opzij duwde en naar buiten wilde komen. En een agent die zei: dacht het niet, binnen blijven. Wel in het Engels, maar even in het Nederlands zo vrij vertaald. Humor is belangrijk, kan relativeren natuurlijk. Niet iedereen heeft dezelfde humor. Ik vond het wel een grappig plaatje. Daar gaat het niet zo om. Maar waar het wel om gaat, op het plaatje terugkomend, is dat met Pasen Jezus met zijn liefde wel naar buiten treedt. En er is geen enkele lockdown die dat kan tegenhouden. Terwijl wij mensen afstand van elkaar moeten houden en binnen moeten blijven, kan ons hart zich juist openen voor mensen. En we zien tal van manieren hoe mensen elkaar een hart onder de riem willen steken,
waar een geopend hart zichtbaar wordt naar andere mensen toe, dat zijn de momenten waar de liefde spreekt. Het verhaal van vandaag gaat verder waar het verhaal eigenlijk gisteren is geëindigd. Gisteren op Eerste Paasdag hebben we gehoord hoe vrouwen bij het graf aankomen en het leeg aantreffen. Maar een engel stelde deze vrouwen gerust met de woorden: wees niet bevreesd. Ga aan de leerlingen vertellen dat Jezus is opgestaan uit de dood. Hij is verrezen. En van daaruit gaat het verhaal eigenlijk vandaag verder. De vrouwen snellen zich naar de leerlingen toe om het goede nieuws te vertellen. Maar, ook al had de engel geprobeerd hen gerust te stellen door te zeggen: wees niet bevreesd, toch horen wij vandaag dat de vrouwen van het graf weggingen met vrees en grote vreugde. Ja, er was grote vreugde, want ze hadden het lege graf gezien en geloofden de woorden van die engel. Maar er was toch een vrees, want Jezus zelf hadden ze immers nog niet gezien, nog niet ontmoet. Is dat niet eigenlijk onze situatie waarin wij nu zitten? We zien de opnames in ziekenhuizen en sterfgevallen verminderen. Er is een voorzichtige hoop dat ons tot een zekere vreugde mag stemmen, maar we zijn er nog niet. We moeten vooral volhouden. Er is nog genoeg vrees, nog genoeg onrust, want ontmoetingen, zoals we dat graag zouden willen, kan nog niet plaatsvinden. Wat een zegen voor de vrouwen vandaag in het evangelie, dat ze op hun terugweg werkelijk Jezus mogen ontmoeten. De vrouwen, zo hebben we gehoord, omklemden zijn voeten en aanbaden hem. Wat zou het toch fantastisch zijn als wij dat konden, wat deze vrouwen vandaag meemaken. Dat wij in de ontmoeting met de ander, met onze dierbaren, elkaar zouden kunnen omhelzen, elkaar kunnen vastpakken, een knuffel kunnen geven of wat dan ook. Maar beste mensen, dit is toch de paasboodschap die ik graag wil meegeven. Jezus kwam de vrouwen tegemoet en ook hij zei tegen hen: wees niet bevreesd. Jezus komt ons tegemoet en wil ons ontmoeten. En te midden van de situaties waarin we ons bevinden, zegt hij tegen ieder van ons: wees niet bevreesd. Ik ben er. Ik ben voor jou opgestaan en ik wil je nabij zijn. De liefde die hij wil uitstralen naar ieder van ons is als een echte ontmoeting, als een echte omhelzing. Het is als het ene vlammetje dat ontstoken werd zaterdagavond in een donkere kerk in de paasnacht. We zijn zo begonnen in een donkere kerk met één klein vlammetje om Pasen zo te beginnen. Zoals het ene vlammetje ontstoken werd in die paasnacht en overging naar een steeds grotere licht. Dat licht kan ons hart bereiken, als we ons hart er maar voor durven openzetten. Want in deze tijd van lockdown is het nodig om juist ons hart open te zetten. Dat wij dat vuur, dat licht, die liefde van Christus mogen ontvangen en ook naar anderen toe mogen verspreiden. Zoals dat ene vlammetje dat groter werd, zoals een klein gebaar, maar met een open hart voor de ander, als een groot licht dat dankbaar mag schijnen en de ander verwarmen. Pasen mag het feest zijn van het geopend hart. Een geopend hart naar Jezus om zijn liefde te ontvangen. Een geopend hart voor de ander om die liefde door te geven. Het gaat er toch om, zoals Jezus dat laat zien vandaag in het evangelie, dat we de anderen tegemoet komen. En manieren vinden om de woorden te laten klinken: wees niet bevreesd. We hebben elkaar meer dan ooit nodig. Waar muren nodig zijn, helaas tussen mensen, afstand gecreëerd moet worden, is het des te meer noodzaak om bruggen te bouwen. En ons hart, een geopend hart,
te laten spreken. Amen. Bidden wij tot God onze Vader, die ons in Jezus de weg wijst naar zijn woning van licht, spreken we onze voorbeden uit. Voor de kerk, dat zij als de engel getuigt van de verrezen Heer. Laat ons bidden. Voor onszelf, dat wij meer en meer vertrouwd raken met Jezus. De weg, de waarheid en het leven. Laat ons bidden. Voor de zieken in onze familie en in onze parochie. Vooral diegenen die een kruis te dragen hebben in hun leven. Dat zij Gods troostende nabijheid en de steun van hun naaste ervaren. Laat ons bidden. Voor onze dierbare overledenen. Dat God hen opneemt in zijn woning, waar ruimte is voor velen. Laat ons bidden. In deze heilige mis bidden we voor een aantal overledenen, voor wie de uitvaarten hier zullen plaatsvinden. Dat is voor Jo Gerards en voor Els Merks de Bie. We bidden ook voor pastoor René Graat, afkomstig van Heerlebaan en helaas overleden. En pastoor was in het Heuvelland, ook bijzonder ook voor hem bidden. We bidden voor het welslagen van een operatie. En we maken het even stil voor onze eigen persoonlijke intenties. Laat ons bidden. God, toevlucht in onze nood, kracht in onze vertwijfeling en angst, vertroosting in ziekte en lijden. Wees ons, uw volk, nabij en genadig, nu we allen de gevolgen ondervinden van het uitgebroken coronavirus. Wees een beschermer voor hen die het virus hebben opgelopen. Wij bidden voor hen om hoop en genezing. Wij bidden voor hen die aan de gevolgen van het virus zijn overleden, dat ze bij u geborgen mogen zijn. Wij bidden voor allen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg en het openbare bestuur, dat ze uw nabijheid en zegen mogen ervaren in hun werk, ten dienste van heel de samenleving. Doe ons beseffen hoe groot uw liefde is voor ieder van ons en dat gij met ons zijt, nu wij de kwetsbaarheid van ons bestaan ervaren. Versterk ons geloof en onze hoop, zodat wij ons altijd zonder aarzelen overgeven aan uw vaderlijke voorzienigheid door Christus onze Heer.
Vader. Heer, wij bidden u, aanvaard de gaven van uw volk. Mogen allen die door de belijdenis van uw naam en door het doopsel tot nieuw leven zijn gekomen, het eeuwig geluk bereiken door Christus onze Heer. De Heer zij met u en met uw geest. Verheft uw hart. Wij zijn met ons hart bij de Heer. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Hij is onze dankbaarheid waardig. U danken wij, Heer God, omwille van uw heerlijkheid. En om heil en genezing te vinden, zullen wij uw naam verkondigen al onze dagen. Maar vooral op deze dag die gij gemaakt hebt, bezingen wij u. Want ons paaslam Christus is voor ons geslacht. Hij die voor ons geworden is het lam, dat wegdraagt de zonden der wereld. Onze dood is hij gestorven, voorgoed heeft hij de dood ontwapend en gedood. Hij is opgestaan ten leven en alles heeft hij nieuw gemaakt. Vreugde om het paasfeest vervult ons, mensen die op aarde wonen. Vreugde vervult de engelen in de hemel. De machten en de krachten die u loven, die u dit lied toejuichen zonder einde. Heilig, heilig, heilig de Heer, de God der hemelse machten. Vol zijn hemel en aarde van uw heerlijkheid. Hosanna in den hogen. Gezegend hij die komt in de naam des Heeren. Hosanna in den hogen. God, onze Vader, wij danken u met heel ons hart, want gij hebt ons tot leven geroepen. Gij hebt ons bestemd voor het geluk in Jezus, uw Zoon, onze Heer. In hem zien we uw goedheid en uw wil om ons allen te redden. Hij is het verlossende woord, uw helpende hand. Nooit willen wij vergeten hoe hij één werd met ons in lijden en dood. Onze last maakte hij tot de zijne. Zijn trouw werd de onze. Blijvend zijn wij u dank verschuldigd om hem. God, onze Vader, wij vragen u, zend over dit brood en deze wijn de kracht van uw Heilige Geest, dat zij voor ons het lichaam en bloed worden van uw veelgeliefde Zoon, Jezus Christus. Toen het paasfeest op handen was, kwam zijn uur. Hij had de zijnen in de wereld bemind. Nu gaf een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe, in het bewustzijn dat hij van u was uitgegaan en naar u terugkeerde, heeft hij het brood in zijn handen genomen en zijn ogen opgeslagen naar u, God, zijn almachtige Vader, de zegen uitgesproken, het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam, dat voor u gegeven wordt.
Zo nam hij ook toen zij gegeten hadden de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en het dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: Neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijft dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot gij wederkeert, dat gij verrezen zijt. Trouw aan dit woord, Vader, gedenken wij Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, zijn overgave in lijden en dood, de overwinning van zijn verrijzenis en de glorie van zijn hemelvaart. Wij bieden u deze gaven aan, het levende brood en de heilzame beker, terwijl wij vol vertrouwen uitzien naar zijn komst in heerlijkheid. Zend nu, Vader, de trooster en helper in ons midden, uw Heilige Geest. Wek de gezindheid van Jezus Christus in ons hart. Sterk ons vertrouwen, verruim onze liefde, raak ons met het vuur van uw geest en breng ons elkaar nabij. Vrijmoedig in deze geest bidden wij u, Vader, voor uw heilige kerk. Bescherm haar en leid haar. Geef haar vrede en eenheid over de hele wereld. Geef wijsheid en kracht aan paus Franciscus, aan onze bisschop Harry, zijn hulpbisschop Everacht en aan allen die gij als herders in uw kerk hebt aangesteld. Gedenk in uw goedheid ook degenen die een bijzondere plaats innemen in ons hart. En vergeet niet hen die door de dood van ons zijn heen gegaan. Samen met heel uw volk, met de maagd Maria, de moeder van de Heer, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen, martelaren en al uw heiligen, samen ook met allen ter wereld, die op u hun vertrouwen hebben gesteld, vragen wij om uw barmhartigheid. Erkennen wij uw grootheid en brengen wij u onze dank door Jezus, uw Zoon, onze Heer. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Laat ons samen het gebed verenigen, het gebed dat Jezus ons zelf heeft geleerd. Bidden we samen het Onze Vader. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad, geef vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd: vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede van de Heer zij altijd met u. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld,
Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd van de Heer. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonden van de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. We verenigen ons met Jezus zelf, het gebed om de geestelijke communie. Mijn Jezus, ik geloof dat gij in het Allerheiligst Sacrament tegenwoordig zijt. Ik bemin u en verlang naar u. Kom in mijn hart, ik omhels u, verlaat mij nooit meer. Laat ons bidden.
Heer, mogen de genade van dit paasmysterie overvloedig vrucht in ons dragen. Wij vragen u, laat ons uw gaven waardig zijn, nu gij ons hebt geplaatst op de weg van het eeuwig heil door Christus onze Heer. Ik heb het even gehad in de preek over de paashazenjacht. Dus mooi als mensen zo voor het graven van een beer is of een mooi met paas, een paashaas. Om zoiets van binnenuit zichtbaar te maken naar buiten. Pasen mag het feest van het licht dat doordringt in onze wereld, in onze harten. Jezus die vanuit het graf verrijst en zijn licht naar buiten laat schijnen naar ons toe. Dat ook wij dat licht mogen aannemen. En juist in deze tijd mogen we daarop vertrouwen dat Jezus met zijn licht ons nabij wil zijn, ons tegemoet komt. En tegen ons ook zegt, wees niet bevreesd, ik wil je graag ontmoeten. Dat wij ook dat zichtbaar mogen maken naar anderen toe. Dat zichtbaar maken van binnenuit naar buiten toe. Dat wij dat vuur, dat licht van Christus liefde mogen laten schijnen. En dat wij zo ook die boodschap mogen brengen. Wees niet bang, want we hebben elkaar juist nodig om elkaar te bemoedigen en te steunen. Een heel zalig Pasen toegewenst aan u allen. En ondanks moeilijkheden en beperkingen in sociale contacten zou ik toch willen zeggen, probeer er samen een mooie, een gezegende tijd van te maken. Met dank voor het kijken, voor het meevieren met ons en na de zegen, dan zullen we het lied zingen, de Heer is, even spieken, de Heer is waarlijk opgestaan en dan wens ik u nog een hele mooie dag toe. De Heer zij met u. Zegen u de almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Gaat in vrede heen, alleluia, alleluia. Opgestaan, halleluja. Nu breekt de nieuwe lente aan, halleluja. Want Jezus onze koning groot, halleluja. Verrees in glorie van de dood, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Gij die de vorst van vrede zijt, halleluja. De schepping is om u verblijd, halleluja. Morgen van de eerste dag, halleluja. Zijt gij verrezen uit uw graf, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Herwon zijn heerschappij, halleluja. Hij maakt ons in zijn liefde vrij, halleluja. Hij roept ons naar zijn paradijs, halleluja. Zijn woord en brood zijn onze